Iedere 3 seconden sterft een kind een zinloze dood als gevolg van extreme armoede. Iemands dochter, iemands zoon. En het ergste is, al die doden kunnen vermeden worden. Een heel goedemiddag allemaal en welkom bij Studio TVL. Ja, het eerste deel van onze uitzending op maandag wordt altijd gereserveerd voor de millenniumdoelstellingen. En wat zijn dat? Wel, dat zijn 8 concrete afspraken die zowat alle landen gemaakt hebben om ervoor te zorgen dat we in 2015 een betere wereld hebben. Laten we even kennis maken met de doelstellingen die vooropgesteld werden. In 2015 moeten honger en armoede in de wereld gehalveerd zijn. In 2015 gaan alle kinderen naar school. In 2015 hebben alle mannen en vrouwen dezelfde rechten. In 2015 is de kindersterfte fors gedaald. In 2015 is de gezondheid van moeders flink verbeterd. In 2015 is de verspreiding van HIV, AIDS, malaria en andere ziektes gestopt. In 2015 leven meer mensen in een duurzaam milieu. In 2015 werken rijke landen en ontwikkelingslanden meer samen. Ja, er is dus nog heel veel werk aan de winkel terwijl de klok verder tikt. En vandaag nemen we een kijkje in Burundi. Nitwa Dukundane Karine Beris, mba i Burundi, igihugu canje c'amavukiro. Nashaka kuvuga ku Burundi ingene buteye imbere mu gisata c'uburimyi. Si ukuvuga gusa ngo nabize n'abatize, 80% y'abarundi bararima kugira ngo bashobore kubaho, kandi bararima cyane ibitoke biri ubwoko bwinshi nk'ubwoko butanu. Hari ivyo guteka, ivyo kukaranga, ivyo kurya nk'imihwi. Turavye ku vyerekeye uburimyi n'ibindi abarundi bashobora gukora, ntibararonka uburyo bukwiye, ubumenyi bukwiye kugira ngo bashobore kuvuga ati turasohoye ibintu byacu bije mu yandi mahanga. Ikindi naco, amazi ntaramininwa ngo ase neza, si umuntu wese ashoboye kuronka amazi meza. Ja, heel wat problemen rond moedersterfte in Burundi. En ook dat is dus een van de doelstellingen die voor 2015 behaald moeten worden. Elk jaar sterven vrouwen tijdens hun zwangerschap, de bevalling of vlak erna. Vaak is er in Meilen geen dokter te bespeuren. Veilig bevallen blijft een privilege voor de rijken. Het 5e millenniumdoel wil voor alle moeders een gezonde zwangerschap, zonder angst op een slechte afloop. Ja, een probleem dat aangepakt moet worden en de NGO Memisa, zij helpen daaraan mee zodat dat allemaal voor 2015 in orde gaat komen. En de gast die bij ons zit vandaag, dat is Marty Waals. Een heel goedemiddag. Fijn dat je er bent. Ja, misschien eerst even uitleggen wie jullie precies zijn. Nou, we zijn dus een medische hulporganisatie die dus medische bijstand geeft aan bestaande lokale initiatieven, vooral in Congo, de grote broer van Burundi, waarover we vandaag spreken, waar we in totaal toch instaan voor de basisgezondheidszorg van 5 miljoen mensen. En we proberen dat ook in Burundi te doen, in een tweetal provincies, voor in totaal ongeveer 1 miljoen mensen. En natuurlijk neemt daar de moeder- en kindzorg een heel belangrijke plaats in. Ja, want hoe staan de cijfers daar eigenlijk in? Want het is eigenlijk dramatisch, hè? Wel, het is inderdaad dramatisch. Hè. Ik bedoel, op dit moment overlijden nog ongeveer 350.000 moeders in of rond het kraambed. Ja. Om een cijfer te geven. Dus 1 op de 16 moeders overlijdt ten gevolge van 1 van haar zwangerschappen. Waar dat in en België... wat gaat er dan mis tijdens zo'n zwangerschap? Wat er hier niet misgaat of minder misgaat? Wel, op de eerste plaats is er een gebrek aan goede medische infrastructuur. Hè. We zijn als Memisa druk bezig met het bouwen of het herstellen van materniteiten, waar moeders veilig kunnen bevallen onder medische assistentie. En dat percentage is al verhoogd tot meer dan de helft van de Burundese moeders op dit moment in een dergelijk centrum kunnen
kunnen bevallen. Maar minstens even belangrijk en eigenlijk nog veel belangrijker is juist dat de moeders goed worden opgevolgd tijdens hun zwangerschap. Dat er regelmatig consultaties zijn, dat ze worden opgevolgd. En ook dat wanneer er een risicobevalling is, een meerlingenzwangerschap of wanneer een vrouw eerder al een keizersnede, dat ze op tijd kan worden verwezen naar een centraal hospitaal. Ja. Een hospitaal. Dus jullie hebben één centraal hospitaal en daar rond eigenlijk medische centra waar de mensen zich kunnen laten consulteren. Precies. We proberen die rurale gezondheidszorg, dus op het niveau echt van de dorpen, dat de mensen de meest elementaire gezondheidszorg op loopafstand hebben en daar kunnen genieten van toch al de zorg van een gediplomeerd, een ervaren verpleger. Ja. Maar wanneer het nodig is, dat de mensen op tijd kunnen worden verwezen naar een hospitaal waar dan dokters echt werken om de vrouwen echt bij te staan tijdens risicobevalling. Ja, want jullie hebben ons enkele beelden bezorgd van controles en zo die vrouwen kunnen laten uitvoeren door een gynaecoloog of zo? Of? Wel, dat is dan in eerste instantie geen gynaecoloog, dat is dan een verpleger. En juist door die mensen bij te staan, door supervisies te doen, door regelmatig met die mensen mee te kijken hoe dat zij die consultaties doen, proberen we hen dat te laten verbeteren en te zien waar dat de problemen liggen en welke vrouwen eventueel verdere assistentie nodig hebben of eventueel dienen te worden verwezen naar een centraal hospitaal. Ja, want dit is zo een medisch centrum waar dat de vrouwen aan een check-up worden onderworpen. Hè? Ja, inderdaad. En het gaat met heel rudimentaire, eenvoudige middelen. U ziet daar een horentje waarmee dat de harttonen worden beluisterd. Er zijn natuurlijk geen hele gesofisticeerde echografen waarmee gewerkt kan worden. Gewoon met een lintmeter wordt de buikomtrek gemeten om de evolutie van het kind te zien. Maar, en hoe wordt dat bijgehouden dan? Hebben ze ook zo'n soort van boekje? Wel, er is een soort, inderdaad, een moeder- en kindzorgboekje. Een soort een grafiek waarin de evolutie van de zwangerschap wordt gevolgd en waar dat eventueel bij het terugblijven van de groei, dat er of onregelmatige harttonen, etc., dat direct kan worden ingegrepen. Dat op het vlak van de opvolging van de zwangerschap. En natuurlijk gebeurt hetzelfde ook na de geboortes bij de kinderen die dan ook regelmatig op consultatie komen om ook de groei te volgen en in geval van ondervoeding of in geval van medische problemen dat direct kan worden ingegrepen. En zo kunnen toch heel veel mensenlevens, zowel van de moeders als van jonge kinderen, worden gered. Dat geloof ik wel, want jullie campagne heet Laat mijn mama niet doodgaan. Wat doen jullie daar precies, wat willen jullie daarmee bedoelen? Ja, inderdaad, met die slogan is ook een soort eye-opener voor de mensen hier. Wij zijn hier gewend om binnen afzienbare tijd, binnen 15 minuten een ticketje te trekken en dan bij een specialist op consultatie te kunnen gaan. Ook hier in hospitalen in Limburg. Er zijn verschillende hospitalen die ook met ons meewerken daarvoor. Maar in de derde wereld is dat jammer genoeg geen werkelijkheid. En we willen toch met deze slogan, met deze campagne aantonen van dat het recht op gezondheidszorg ook voor moeders, ook voor jonge kinderen eigenlijk een basisrecht is. Waar dan de millenniumdoelstellingen inderdaad aandacht aan besteden. En gaat dat lukken voor 2015? Wel, we zitten daar nog een heel eind van af. En wij als Memisa alleen, we kunnen dat natuurlijk ook dat gat niet dichtrijden. Maar het is al heel belangrijk dat mensen ook hier, dat ze blijvend betrokken worden op die gezondheidszorg, op de problemen in de derde wereld. Ook als een stukje sensibilisering, dank ook voor jullie initiatief om daar zoveel tijd aan te besteden, om toch daar blijvend aandacht voor te hebben. En hoe kunnen we jullie steunen? Financieel of hoe werken jullie? Wel, bijvoorbeeld via die actie van Ziekenhuizen voor Ziekenhuizen. We hebben bijvoorbeeld een partnerschap ook met twee Limburgse ziekenhuizen, hier in Genk en in Heusden-Zolder, Franciscus en het Sol, die met ons samenwerken, ook via de campagne, ook rond Moederdag. We hebben net gisteren Moederdag gevierd. Is een belangrijk moment voor ons om echt die moeders hier, maar ook ginds in de bloemetjes te zetten. Natuurlijk bestaat altijd de mogelijkheid om ons in onze programma's te ondersteunen, om die moeder- en kindzorg, ook in de derde wereld, ook in moeilijke omstandigheden, om die haalbaar te houden. En een goede tip om is te gaan kijken naar memisa.be. Daar staat ook alle informatie op over deze stichting, zal ik maar zeggen, deze NGO. Heel fijn dat je erbij was, Marty. En heel veel succes met alles wat jullie nog gaan doen. Hè. Dankjewel. Dankjewel. Okay. En wij gaan ondertussen naar het volgende millenniumdoelstelling en dat is deze. Leren lezen en schrijven in de lagere school, het lijkt evident. Voor miljoenen kinderen is het dat niet. Onderwijs is een basisrecht, de springplank naar een betere toekomst. Het tweede millenniumdoel houdt voor alle kinderen de belofte van lager onderwijs in.
Meer dan 70 miljoen kinderen wachten tot de overheid die eerste steen legt. En wij wachten met hen. Beste regeringsleiders, treuzel niet langer. Zorg voor een schoolloopbaan voor iedereen. Ja, en ook UNICEF zet zich in Burundi. En bij mij zit Jean Donthuis-Peter van de Solidariteitsstad Sint-Niklaas. En jij bent daar geweest, Jean. Een heel goede middag. Goedemiddag. Fijn dat je even tijd voor ons wil vrijmaken om langs te komen. Tuurlijk, heel graag. Want ja, toen ze je vroegen om Peter te worden, was je meteen daarvoor te vinden? Ik was er meteen voor te vinden. Uiteraard krijg ik van veel organisaties de vraag. Maar voor mij telt ook wel de slagkracht mee. En UNICEF hebben die slagkracht. Ook als ik met die mensen ging praten, de passie die zij hebben, de oprechte... het oprechte willen werken aan een betere wereld voor die kinderen, dat was voor mij meteen een volmondig ja. En wat doet Sint-Niklaas daar als stad precies aan om daarin te helpen? Sint-Niklaas was eigenlijk de allereerste solidariteitsstad in België. Ja. Want ze doen dat in andere landen, zoals in Duitsland en zo zijn er al solidariteitssteden geweest. Blijkbaar was dat niet zo heel makkelijk ook voor UNICEF om een eerste stad te vinden die zich daarvoor wilden opwerpen. Ja. Daar extra budget voor vrijmaken. Wat heeft Sint-Niklaas gedaan? Wel, alle bewoners samen met het stadsbestuur hebben gedurende heel 2011 verschillende acties opgezet. Kinderen die gingen zwemmen en zo centjes inzamelen of dingen gingen verkopen. Dus zoveel mogelijk organiseren om geld in te zamelen. Dat is een van die dingen die... En sensibiliseren natuurlijk naar de jongeren toe. Ook wat ook deel van mijn job was. Met mijn tv-werk, met het muziek maken, kom ik heel veel in contact met jongeren. En dat werkt natuurlijk. Hè? Ja. Om eigenlijk te zorgen dat jullie nog nauwer worden betrokken bij heel dat UNICEF-gegeven, zijn jullie ook naar Burundi geweest. Ja. Wat was de indruk toen je daar aankwam? Goh, dat was voor mij ook wel nodig om daar naartoe te gaan. Ik heb dat heel snel aangekaart met Wouter van Belgen, de schepen van jeugd ook onder andere. Van kijk, als ik daar Peter van ga zijn en ik wil daarover gaan vertellen, wil ik ook uit eigen ervaring kunnen spreken. Ja. Want anders is het ook een beetje... fake onze kant. Of, dan kan ik... Als je iets doet, dan wil je het ook goed doen. Tuurlijk. En de mensen van UNICEF waren zo vriendelijk om mijzelf ook samen met de Metervief van Dingen op 5-daagse een fieldtrip naar Burundi te sturen. Mijn indrukken, ik ben uiteindelijk teruggekomen met een heel hoopvolle indruk. Want uiteraard, daarover gaat de uitzending nu ook, zijn daar schrijnende toestanden. Die jaren burgeroorlog, dat land is verscheurd. 70% van de mensen leven onder de armoedegrens. Maar ook wel heel hoopvol in de zin van... dat je ziet dat de mensen, ze hebben daar zo weinig. Het zou logisch zijn dat ze gewoon dag tot dag denken en niet aan morgen. Maar ze zijn daar toch toekomstgericht alsmaar meer aan het denken. En ze steken zelf ook de handen uit de mouwen. Want sommige mensen hebben soms ook de terechte opmerking van waar gaat mijn geld naartoe als ik dat geef? En wat gebeurt daarmee? En zitten ze die daar wat te wachten tot er geld binnenkomt? Nee, die mensen die hebben inderdaad die financiële steun nodig en veel meer dan enkel financieel. Maar zij denken ook zelf toekomstgericht na. We hebben daar met heel veel mensen kunnen praten van... Kijk, wat hebben jullie nu nodig van wij, het Westen? En dan denken ze echt verder dan vandaag. En je hebt ook een schooltje bezocht daar, hè? Onder andere verschillende schooltjes. Hoe was dat? Want ik kan me voorstellen, hier kennen we onze borden en toestanden, maar hebben ze dat daar ook allemaal? Hoe zit dat met het equipment daar? Dat is basic natuurlijk, hè. Ook grotere klassen. Dat ging ook af van schooltje tot schooltje. Ze zorgen daar ook altijd voor kindvriendelijke scholen. Ja. Dit heb ik zelf daar was je nog gefilmd. Die stonden heel braaf. Ja. Dit was een van de kindvriendelijke scholen eigenlijk. Wat betekent zijn dat die ook andere? Doen. Daaronder te verstaan dat ze daar ook, je ziet daar wat boompjes, wat vegetatie aangeplant om het ook een gezellige omgeving te maken voor de kinderen. Niet te grote klassen. En ze doen het met de basisdingen die ze voorhanden hebben. Maar dat is al heel wat. En hoe ziet zo'n dag eruit voor die kinderen? Zitten zij ook van 9 tot 4 op school? Of? Ja, ik denk dat die uren iets korter zijn. En zij leren natuurlijk... dat is niet gewoon de wiskunde, de aardrijkskunde en van dat soort zaken. Ja. Maar ook de voorlichtingen over HIV. Ja, is dat op die leeftijd ook al? Daar zijn ze echt mee bezig. Tuurlijk. Het heel simpel. Altijd na het plassen handjes wassen. Heel simpel, voor de hand liggend. Maar daar hebben ze soms, of hadden ze tot voorheen,
niet de mogelijkheid om de handen te wassen. Waren het sanitaire voorzieningen, de toiletten nog voor meisjes en jongens allemaal gemengd. Dat is nu ook meer en meer apart en zo. Want diarree is hier een heel banale ziekte. Ja, ja. Maar daar heeft dat met doodsoorzaken het gevolg. Hè. Ja, absoluut. Het is toch allemaal vreemd hè, dat het allemaal zo is. Nu, uiteindelijk, je bent ook de cultuur gaan opsnuiven, want uiteindelijk heb je daar ook muziek gemaakt met die kinderen. Wat ook wel leuk is, want iedereen die kijkt er natuurlijk op van het arme zuiden, maar uiteindelijk soms merk je ook die hoop en die muziek en alles wat erin zit. Dat is een van die mooie momenten. Centre-Méo zijn we naartoe gaan, een naschoolse opvang, zeg maar, zodat de kinderen ook na de school dan weer niet op straat gaan rondhangen en niks doen of enkel met hun ouders moeten meehelpen werken, maar dat ze ook aan cultuur kunnen doen. Dansen, theater hebben we daar gezien, muziek maken. Uiteindelijk dat deed dan snel de ronde dat ik zelf ook drummer ben en dan trokken ze mij mee en ik heb nog een paar stokken meegekregen van hen als aandenken. En, dat was heel mooi om die kinderen ook, niet alleen voor het plezier, maar ook die stukjes theater zijn heel onderwijzend. Dat zijn echt scènes uit het leven gegrepen. En ze kunnen dat dan ook gaan gebruiken, die dansen en dat muziek maken, om op straat bijvoorbeeld een centje bij te gaan verdienen. Door zelf in een eigen groepje. Er was er een jongetje en die stond daar te rappen. Echt? En zijn grote droom, ik heb met hem gepraat, was om dan... hij keek op naar Eminem, hij wilde eigenlijk... Dus die hebben echt dezelfde dromen als de kinderen, de jongeren hier, maar niet de middelen om dat te verwezenlijken. Maar dat was heel... Ja, dat geloof ik wel, ja. Heel begeesterend, denk ik. Begeesterend om te zien. Ja. Ex-kindsoldaten die ingenieur willen worden. En zo die echt wel grote dromen hebben, die ervoor willen werken, maar de infrastructuur niet hebben, de mogelijkheden. Blijf nog even zitten, want je hebt net gezegd, je bent drummer, maar we hebben nog een muzikant bij ons. En dat is Jean Bosco Safari. Heel fijn dat je erbij bent. Ja, je bent niet van Burundi, maar wel van Rwanda. Rwanda, bij een buurland, ja. Want dat ligt er... Juist naast. Wacht, het kaartje komt eraan en dan kun je misschien eventjes het is een zeggen. beetje te vergelijken met de Walen en de Vlamingen. Eigenlijk is het hetzelfde volk, maar verdeeld in twee. Voilà, hier ligt het. Hè. Ja, daar dus, we zien het daar. Dus het ligt er onder jullie land. Ja. Hoe is de band eigenlijk met die twee landen? Wallonië, Vlaanderen zeg jij? Dus... Wel ja, maar tot voor de genocide was het eigenlijk allemaal koeken. Hè, hoor. Ja? Ja, er is nooit... maar er zijn natuurlijk een aantal manipulatieve acties geweest. We gaan daar nu niet over uitweiden. Over het algemeen lopen al de mensen gewoon vriendelijk met elkaar en naast elkaar. En werkt dat wel. Ja. En ik denk dat Jean dat ook heeft gezien. Of dat er nu een Tutsi voor u staat of een Hutu. Uiteindelijk, die mensen willen gewoon gelukkig zijn. Die willen in hun familie, binnen hun familie, gelukkig zijn. Ja. Maar er zijn een aantal dingen die meespelen. Zoals politiek en manipulatie. En, ben je zelf ooit in Burundi geweest? Ik ben even in Burundi geweest en dat betekende toen ik op het vliegtuig ben gezet om naar België te komen. Ja, maar toen was je 6 jaar, hè? Toen was ik 6 jaar, ja. Krijg je daar nog wat van mee op die leeftijd? Absoluut. Ik kan een boek schrijven over dat klein stukje dat ik nog herinner. En wanneer gaat dat uitkomen? Dat zal maar dat is wel een interessant verhaal, want dat is iets wat we niet veel van altijd als ik gepensioneerd ben, maar ik ga nooit op pensioen gaan. Ik ga altijd muziek spelen. Jawel. Als ik een beetje meer tijd heb, dan doe ik toch... ik ga toch dat verhaal schrijven. Het is een heel uniek verhaal. En, ben je nog veel betrokken bij Burundi en bij Rwanda en alles wat daar speelt? Wel, ik heb mijn familie ontdekt. Ja? Ik ben 3 keren daar naartoe geweest. Ik heb uiteindelijk... Mijn moeder spijtig genoeg overleden aan de gevolgen van kwetsuren van die genocide. Ja. Maar ik heb ze gevonden. Ik heb mijn eer kunnen betuigen. Ik heb op haar graf een nummer kunnen zingen voor haar. Ja. En het leuke is dat ik ook een stuk familie heb gevonden, maar dat is ook weer niet eenvoudig. Want familie daar, dat is iets helemaal anders dan hier. Als je familie bent bijvoorbeeld en ze menen te denken dat je tussen haakjes rijk bent, wat ze heel snel denken, want zij hebben niks, dan wordt het heel moeilijk voor hen. Want dan gaan ze niks meer doen, bij wijze van spreken. Gaan ze gewoon helemaal op jou leunen. Ja. En dat is natuurlijk, dat werkt zo niet. Hè. Dus ik heb me wel voorgenomen hen structurele hulp te gaan bieden. Zijn er concrete dingen die bijvoorbeeld talenkennis, communicatie. Dat is één heel duidelijk. Bijvoorbeeld ook structuur. Structuur in hoe je bijvoorbeeld met niks business kan doen. Zeker met kinderen die creatief zijn. He, zoals je net zei, er komt een jongetje die gaat op straat een beetje bijverdienen. Dat kan heel goed gestructureerd worden, met heel simpele middelen.
En op die manier tegenwoordig ook zorgen dat ze kunnen internetten, zorgen dat ze weten wat het internet is. Ja. De gevaren, leren selectioneren, leren deleten, leren... Is dat geen druppel op een hete plaat, denk je? Absoluut. Als je één familie of één gezin dat kan leren? Nee, het is nooit een druppel op een hete plaat als je het bekijkt als een zaadje. Als je een heel klein, 3, 4 zaadjes hebt, een heel klein moestuintje, je hebt een heel klein afdakje erboven, en je zorgt dat dat goed verwarmt. En als dat groeit, dan kan je naar iemand anders zeggen, kijk, ik heb dat zo gedaan. En dan doet hij dat op zijn stukje. Ja. En zo werkt het. Het is nooit een druppel op een hete plaat. Nee. Want als je niet dat klein stukje doet, kan je het ook niet aan iemand anders leren. En alleen kan je het niet. Nee. Dus je moet het met velen doen. Met vele en hoe heb je contact met je familie? Per sms. Per sms, is dat echt? Ja, en we gaan een van de dagen skypen, denk ik. Maar nu is het nog per sms. Ja, maar dat is ook al een hele vooruitgang, denk ik. Absoluut. Ja. Zeg, je bent ook nog, of je hebt je een aantal jaren geleden ingezet voor Kunina? Klopt, ja. En dat heeft ook te maken met adoptie? Dat heeft iets te maken met adoptie, maar het is een totaal andere vorm van adoptie. Een beetje in de vorm van, wij gaan ons financieel, laten we zeggen, inzetten om een kind dat we zogezegd kennen, gaan we proberen zijn weg een beetje mee te sponsoren. Maar dat is niet echt adoptie natuurlijk. Maar het is wel een heel mooi initiatief en zeker Kunina doet dat heel goed. Ja, dat geloof ik ook wel. En je bent hier natuurlijk vandaag ook om mooie muziek te maken. Wel, ik ga een half Rwandees nummer zingen. Ik heb ooit, denk ik 20 jaar geleden, van mijn platenbaas zei, je moet eens een Rwandees nummer doen. Ik dacht, ja, maar ik ken geen Rwandees. Oh, je spreekt het niet? Nee, ik spreek het niet. Ik was 6 jaar, ik sprak Frans toen ik naar hier kwam. Ja. En toen ben ik fonetisch op tocht gegaan. Dan heb ik een remake van Smokey gedaan, Lay Back in the Arms of Someone. Dan heb ik de tekst toepasselijk gemaakt, Lay Back in the Arms of Your Homeland. Ja. Dat is een heel hoopvolle tekst en ik heb het gemaakt, ik heb de strofe in het Kinyarwanda-Rwandees. Kinyarwanda-Rwandees, dat is de taal. Nee, dat is het ABN. Dat is het ABN. Okay. Ja. En de strofe heb ik in het Engels gedaan. Oh, wel fantastisch. Wij zijn heel benieuwd naar jouw Rwandees. Lay back in the arms of your homeland. Já kumutima mwisa kinguru mutima vavi sakusanga ikyovifuza reka kubabara mwana vimana sakusanga sakufira lay back in the arms of your homeland, give in to the warmth of your homeland, lay back in the arms of the land that you love. Lay back in the arms of your homeland when you feel you're a part of that homeland. Lay back in the arms of the land that you love. Ahora hose mwana ushvora kumamagara Kambazo kyange amahoro yange Mwana va mama Mwana vimana Amata mesa Mata iguanda Lay back in the arms of your homeland. Give in to the warmth of your homeland.
lay back in the arms of the land that you love. Oh, right now, lay back in the arms of your homeland when you feel you're a part of that homeland. Lay back in the arms. Lay back in the arms. Lay back in the arms of the land that you love. Lay back in the arms. Lay back in the arms. Lay back in the arms of the land that you love. 'Cause these mountains are treating us good. Lay back in the arms. Lay back in the arms. Lay back in the arms of the land that you love. 'Cause those mountains are treating us good. Lay back in the arms of the land that you love. Oh, lay back in the arms of the land that you love. Lord, now, lay back in the arms, Lord, that you love. Oh, these mountains are treating us good. Lay back in the arms of the land that you love. Lord, now, lay back in the arms of the land that you love. Say now, lay back in the arms of the land that you love. 'Cause these mountains are treating us good. Oh, these mountains are treating us good. Fantastisch, Jean Bosco Safari. Daar word je stil van. Heel fijn dat je erbij was. Dankjewel voor jouw bijdrage aan deze Millennium Momenten. En dat brengt ons bij het volgende Millennium Moment. En dat is deze. Miljoenen kinderen sterven voor hun 5e verjaardag. In een wereld die alsmaar kleiner wordt, is dit een schande. Tegen 2015 dringen we de kindersterfte terug. Dat zegt het 4e millenniumdoel. Geef kinderen het recht op een lang en gelukkig leven. Ja, gelukkig zijn er heel wat mensen om te zorgen dat wij een betere wereld krijgen. En zo ook het Limburgs koppel Ine Truijen en Koen Smets. Heel fijn dat jullie erbij zijn. Ja, hoe zijn jullie eigenlijk in Burundi terechtgekomen? We hadden eigenlijk alle twee na onze studie en na het begin van ons werk nog steeds het gevoel dat we een ervaring zochten in het buitenland. Ja. Niet zozeer als stage, maar echt op het werkvlak. Dus hebben we beide zitten zoeken binnen onze opleiding en via een contactpersoon zijn we eigenlijk in Burundi beland. Ja, ja. En jij bent huisarts. En wat is jouw... Ik heb lichamelijke opvoeding gedaan. En, lichamelijke opvoeding en sport als leerkracht secundair onderwijs. Ja, ja. En hoe kan jij dan uiteindelijk daar helpen? Als, Ik heb een achtergrond in circus, veel met circus bezig. Okay. En ik heb eigenlijk kinderen gezocht. Ik heb ook gewerkt bij een mutualiteit. Ja. En daar eigenlijk ken ik het mutualiteitsleven. Dus ik heb enerzijds een mutualiteit ondersteund, een Burundese mutualiteit, en anderzijds een project met straatkinderen ondersteund. Wel, daar gaan we het zo meteen over hebben. Misschien eerst eens het medische, want ja, daar gaat toch altijd het meeste aandacht naartoe, wat misschien ook wel het meest nodig is. Wat kan jij als huisarts, want dat is je opleiding, wat kan je daar echt
van betekenis zijn? Ja, we zijn eigenlijk heel breed gevormd en daarmee ook dat ik mij ginder heb nuttig gemaakt als eerste lijnsarts. En dat is eigenlijk de eerste confrontatie die mensen hebben als ze medische hulp nodig hebben. En dat is eigenlijk ook de belangrijkste stap in de hele medische hulpverlening. Als het daar allemaal goed georganiseerd is, dan verloopt alles veel beter. Dus ik heb eigenlijk mee met de lokale mensen eerste hulp gedaan. Want we hebben enkele foto's van jou daar. Wat zijn zo de dagelijkse dingen die je daar doet? Eigenlijk 's ochtends, de meeste mensen komen heel vroeg naar de gezondheidscentra. Dus 's ochtends wordt er eigenlijk een overzicht gemaakt van welke mensen melden zich aan. De acute dingen worden eruit gehaald en heel onmiddellijk aangepakt. Ja. En dan zijn er ook nog de gewone consultaties, laat maar zeggen. Dus dat zijn eigenlijk voornamelijk kinderen die zich aanmelden met de meest voorkomende ziektes. Zoals? Diarree, luchtwegproblemen, malaria. Ja. Dat zijn de en hoe kan je dat als arts dan aanpakken? Zijn er de middelen om dat te genezen? Of? Goh, ja en nee. In mijn geval, ik had zelf ook een heel groot... dankzij hulp van thuisfront had ik echt een grote arsenaal aan medicatie ter beschikking, die ik gelukkig als arts ook kan gebruiken. Ja. Maar daarbuiten heb ik mij ook echt toegespitst op de verpleging die daar werkt. Want eigenlijk is het voornamelijk de verpleging die de eerste contacten met de patiënten maakt. Ja. En zijn zij op de hoogte van de westerse geneeskunde bijvoorbeeld? Weinig. En zij moeten het echt doen met beperkte middelen. Ze slagen daar tot op zekere hoogte ook in. Maar er zijn altijd nieuwe ontwikkelingen, er zijn altijd nieuwe technieken en daar zijn ze niet zo goed van op de hoogte. En daar heb ik geprobeerd om ze daar op binnen hun mogelijkheden daarin bij te scholen. Dus dat is het medische dan, maar uiteindelijk, Koen, jij bent dan vooral met de straatkinderen bezig. En hoe doe je dat dan? Of waar ben je? In het begin was dat ook zeer moeilijk, omdat je de taal niet beheerst. Normaal gezien denk je in het Frans, maar ja, zij kennen geen Frans, dus het was volledig in Kirundi, de plaatselijke taal. In het begin was eigenlijk vooral voor mij een beetje observeren van kijk, hoe kan ik mij hier nuttig maken? En ik zou ook enkel wel willen helpen als de vraag van hun kwam. En zodoende uiteindelijk meegerold in het geven van vorming, het begeleiden van de kinderen, onderwijs geven, huisbezoeken doen. Ja. En aanvaarden ze dat dan? Dat een blanke dingen komt vertellen? In het begin was dat zeer moeilijk, omdat ze echt denken van de blanke die is daar, en daar kunnen we geld verzamelen. Want wat is normaal hun tijdsverdrijf overdag? Ja, dat is bedelen. En ze weten, een blanke, die zal wel geld hebben. Heb jij dat ook gemerkt, Sean? Ja, uiteraard. Inderdaad, ze zien u als de rijke blanke. Ook soms wel los van het financiële. Sommige kinderen in die scholen die ik bezocht heb of die centrum hadden nog nooit een blanke gezien. Ja. Dus en laat staan een blanke die vol staat met tekeningen op zijn armen. Maar die tekeningen maken ze daar ook misschien. Die blijven dan niet vooral. Ja, inderdaad. Maar dat was... maar ik heb dat ook meegemaakt. Ja. Uiteindelijk, hoe lang zijn jullie daar geweest? Bijna 1,5 jaar. En gaan jullie nog terug? Als we teruggaan, is het echt de bedoeling om alles wat we als project daar hebben achtergelaten, om dat op te volgen. Nu, we zijn wel zeker dat het gaat verder gezet worden door de mensen daar, omdat er ook steeds Boerendese initiatieven waren. Dus we hebben dat ondersteund, we hebben niks nieuw opgestart, we hebben ondersteund. Is het niet met pijn in het hart dat je daar vertrekt dan? Zeker. Ja. Ik kan me wel voorstellen, voor jou misschien ook. Je bent er maar heel even geweest dan, maar dat toch wel... Dat heeft wel een enorm sterke indruk op mij achtergelaten. Ik had dat wel verwacht, maar het level van impact dat hij heeft gemaakt was toch nog veel groter dan ik had. Dat is nog lang blijven nazinderen. Ja, ik kan het me voorstellen, maar ik vind jullie echt hartverwarmende mensen. Heel fijn dat jullie erbij waren. En we zouden graag willen afsluiten dit Millennium Moment met de boodschappen van Karin die we daar straks ook al gezien hebben. turashimira amashyirahamwe ashoboye kwitanga kugira ngo ibyo byose ari byiza n'ibindi bibi bishobore gukorwa mu buryo butomoye. Nagasaga.